Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. Klasjeneren. Een groot gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag trio Ongepluk uit Born. Moos 30 jaar bracht dit gezelschap kolder en parodie op alle podia in Limburg. Regelmatig stonden ze bij L1 voor de microfoons en de camera's. In 2022 besloten Paul Heffels, Frank Dulles en John Dulles om met het trio te stoppen. Het is goed geweest, zo vinden de heren uit Born. Hallo beste mensen, voor jullie is het poffen. Want ik ben Walibi en ik ben een toffe. Ik kom niet uit het land van Mohammed of Piet, maar ik kom uit het land van de Belgische vriend. Yo! Het moet niet te moeilijk zijn, het moet eenvoudig, simpel. Ja. Je moest er niet te veel over moeten nadenken van, oh dat is de clue. Nee, het moet zo eenvoudig mogelijk. Ja. Ja. Want we dachten vaak te wie door. En dan duurt het te lang voordat het invult. En dan is het eigenlijk al verloren. Dat is zo ene, hoe heet dat ook alweer? Oh, hier heeft ook nog nooit in gewerkt hier. Dat hoor. Dat is een duimstok, hoor. Een van ons vrienden, die ging in Oesboe en die had een bijzondere cuisine besteld. En dat ging radicaal mis. En ja, dat hebben we later uitvergroot. En Peul heeft dat natuurlijk op zijn unieke manier naar voren gebracht. Als de cuisinemonteur, hoe alles kost, maar alles niet klopte. Dus het uitvergroten van zo'n werkelijk gebeurd iets, dat is ook denk ik wel een van de dingen die we steeds zoeken. Het eerste wat ik naartoe was hier naar Don Bosco. Prachtige zaal. Ik had de buitenkant alles opgemeten. Die baas achter me aan, ik naar binnen, weer alles opgemeten. Zegt die jongen, waarom doe je dat? Je hebt toch aan de buitenkant gemeten? Ik zeg, ja, daar moet toch dubbel glas in? Het is geen cabaret wat we doen, het is kolder en het is flauwekul. En als ze met simpel dingen nu zo aan het lachen kunnen maken, ja, wat wil ze nog meer? Want het is nog zwaarder dan dat eigenlijk. U weet, wij hebben heel wat afgejatst, waar wij niet overal gezeten hebben. En u hebt dat allemaal betaald. En zo waren wij vorig jaar in Rio de Janeiro met het carnaval. Moet u zeggen, heb ik enorm genoten van de natuur. Een bernacht hebben we gehad. Een Griet Titelaar, dat zijn lui die hebben al gehad, waar lui dat al een beetje apart vinden. Als ze dat nog eens uitvergroot, ik denk dat dat toch wel een stukje van de kracht heeft gezet en zit. Hola, idee de Hollande Willem Alexander. Hola, aquí está el comandante el presidente de Buenos Aires. Y si u Maxima een flinke pul alles erop en eraan. Als du mijn prinses wilt zweren, moest du dichter bij mir scheren. En kom kundig de heren, en leer dich vlot gaat gooi meneer. En gewoon weer vliegen, moest ze mij beloven, lig oranje boven. We hebben er eigenlijk geen mening in. We laten het zien. En sommige lui zullen zich er misschien wel ergeren en anderen herkennen zich erin. Of die denken, god ja, dat is inderdaad ook te gek verwoord. En dan bereiken ze eigenlijk indirect toch hetzelfde. Maar ja, de spruks niet direct lui aan of de brunks niet. Ja, we worden niet de levens of de wereldverbeteraars in. Dat is. Oud-Afrika, de diepe oerwouden. Oud-Afrika voor u, Monkey Man, the king of voodoo. Wat zei het er? Kijk, we hebben sowieso nooit de intentie gehad, maar ik denk ook niet als ze ons repertoire erop nasluist dat er echt kwetsende dingen in zitten. Of dat ze zeggen, god, dan gaan we ons even flink de beuk erin gooien. Maar ja, tegenwoordig merken ze soms dat het wel erg gevoelig ligt. En dan denk ik, dan wordt het een stukje lastiger ook om leuk te zien. En ik ben gekomen uit Polen om te maken een reclameski, maar ik ben niet gekomen alleen. We hadden de hele lada vol. 3 aspergestekers. 2 metselaars. 2 meisjes voor langs Rijksweg. En nieuwe spits voor Fortuna.
Mensen zitten gelijk. Er wordt ook een sport vaak om immers van die bühne af te krijgen, zo snel mogelijk. We komen dan voor de eerste keer met onze begintune wat La la la, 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 la is. La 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 la. Nou, er zat een tafel inderdaad te etteren en toen deden we de act van Griet Titulaar. En dan hadden we een apparaatje wat ze de stemming in de zaal met koos beïnvloeden. En toen zei je, nou, als ze bijvoorbeeld zo'n tafel van die mensen liggen hebt, ze kan ze dan het geluid uitzetten en dan heb ze er geen last van. En de rest, U ziet allemaal gekleurde knopjes. En als ik bijvoorbeeld hier op dat rode... gewoon weer aan. Dan hadden we zo het gemaakt op de katholieke kerk. Ja, dat begon al een beetje te schuimen zo. En dan keken we in de zaal en vaak zit dan pastoor op de eerste ring. Ja. En dan zo het weer werkelijk 5 minuten voorop gingen, onderling van jongens, kunnen we dat maken of kunnen we dat niet maken? We doen het, dat is me verrekken. Jezeke van Nazareth! En ja, meestal ging dat toch wel ging dat prima. In de zaal, als het er refrein ging, dan maakte het niet zo bloed of pastoor een beetje wegkeek. Of dat er even moest plassen, misschien, op dat moment. Weer hier in de zaal, we weten allemaal dat Geer zit geboren uit de maag Maria. Ja. Lek ons dat nu eens uit. Nou, dat is toch een beetje verkeerd in de beuk gekomen. Het was namelijk zo, de man die ook had last van de maag. Ja. En als Luder dan op straat tegenkomen, dan zei ze, wie is het nu met de maag, Maria? En zo is Deze, dat... ja. Wat zegt er? Ik verstand mijn man, we gingen neer. Wat moet er? We hebben al een aantal keren metgedaan. En we kregen op een bepaald moment wel bij het liedje Wat zit er, kregen we wel hele goede recensies, hele goede reacties van lu, van potverdorie, hebben een leuk liedje. 17 punten. Tot het moment dat we dat wonnen, ja, daar hebben we toch plezier aan gehad aan Wat zit er. Ja, met de hele groep geweldig. Zo houdt de werelds dialect in ere en zullen zeker ons kinderen dat ook leren. Al klinkt dat schoon en heel beschaafd, toch vroeg ik me nog wel eens af. En dan gaan we! Wat zegt er? Dat zien we ook op Facebook druk. Wie we hebben aangekondigd dat we zo gaan stoppen. Wordt dat vaak gezegd, ja, de laatste der Mohikanen. Inderdaad, ja. Want we kennen ook geen andere clubje aangeven van die komen eraan. Ja, namens alle liefhebbers dan dankjewel. Heel graag gedaan. En Geer bedankt voor de aandacht. Dat je dat onzin hebben willen aanloesteren die 30 jaar. Zelfs wel. Zeker. And you never walk alone. You never walk alone. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier.